Dit is Nyunsu Fusranang, president naar Colombia voor versterking medische samenwerking. CV-loze Nawin Bagelu benoemd tot directeur regionaal ziekenhuis Wanica. Ronald Venetiaan krijgt postuum de Power Person Award 2025. Iedereen moet weten dat wij geduldig moeten wachten, aldus Doekie. Soms moet de regering een wake-up call krijgen, zegt Asabina. OM onderzoekt mogelijke onregelmatigheden bij binnenlandse zaken. Begroting 2025 had geen middelen meer voor bus- en boothouders, zegt NVB-directeur. Regering bespreekt achterstallige betalingen en toekomstplannen in eerste vergadering 2026. KPS en CASAS overleggen over veilige drone-inzet. Aanhouding advocaat Feira rechtmatig bevonden, detentie met 30 dagen verlengd. Arrestatie, schijnrevolutionair Maduro zet NDP-verleden opnieuw in de schijnwerpers. Alberg nieuwe directeur van SEAL, focus op herstel, visverwerking en export. NDP beloont loyaliteit, niet kunde. Ifuel Alberg directeur bij SEAL, aldus members only. President naar Colombia voor versterking medische samenwerking. Na Veen-Kirpal, nieuwe president-commissaris Tsevihas NV, directeur Defensie Jayan Bidesi per direct uit zijn functie gezet. Parlementaire commissie volgt CARICOM standpunt over Venezuela. President over nieuwe korpschef en bevelhebber. We zijn ermee bezig, het komt binnenkort. President Simons verbaasd over reactie Openbaar Ministerie. Nooit gesproken over vervanging PG. Asset constateert koepoging NDP. Ik verwacht niet dat NPS zal meewerken aan instellen college van PG's. De bekende Surinaams-Nederlandse schrijfster Astrid Roemer is overleden. Ze woonde de laatste tijd in een appartement van Stichting De Mantel aan de Keizerstraat in Paramaribo. Roemer werd 78 jaar en stond bekend als een markante en grensverleggende stem binnen de Nederlandstalige literatuur. Astrid Roemer, geboren op 27 april 1947 in Paramaribo. En in 1970 debuteerde ze met de dichtbundel Sasa. Haar belangrijkste werk is de trilogie Gewaagd leven, lijken op liefde en was getekend, die veel lof heeft ontvangen. Zij wordt gezien als een invloedrijke auteur in de Nederlandstalige Caribische literatuur. Haar werken omvatten poëzie, romans en toneelstukken, vaak met confronterende thema's zoals kolonialisme en identiteit. Ze ontving meerdere prijzen, waaronder de PC Hoofdprijs en de Prijs der Nederlandse Letteren. Het is de eerste keer dat de literatuurprijs aan een Surinaamse auteur is toegekend. Zij ontving een bedrag van €40.000. Haar literaire nalatenschap is van blijvende waarde. President Jennifer Siemens en minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid zijn afgereisd naar Bucaramanga, Colombia, voor overleg over medische samenwerking op uitnodiging van het Hospital Internacional de Colombia. Het bezoek past binnen de bredere inzet van de regering om duurzame samenwerkingen aan te gaan die bijdragen aan betere toegang tot hoogwaardige gezondheidszorg. De benoeming van Nawin Bagelu als directeur van het regionaal ziekenhuis Wanica roept vragen op. Hij heeft op 6 januari 2026 een ontwikkelingsplan gepresenteerd, maar er is weinig bekend over zijn achtergrond. Er is geen openbaar cv en weinig informatie online. Dit gebrek aan transparantie maakt het moeilijk om zijn kwalificaties te beoordelen. Critici merken op dat de partij NDP niet volgens de beloofde open selectieprocedure werkt. Het ontbreken van informatie versterkt de kritiek en het wantrouwen over het benoemingsbeleid. Liesbeth Venetiaan-Vanenburg, de weduwe van Ronald Venetiaan, ontvangt de Power Person Award 2025, die postuum is toegekend aan ex-president Ronald Venetiaan. Stichting Herstel Democratie reikt deze prijs jaarlijks uit aan personen in Suriname die zich inzetten voor de democratie. De voorzitter, Lionel Lalji, benadrukte Venetiaans bijdrage aan de beëindiging van de Binnenlandse Oorlog en de herdemocratisering door de grondwetswijziging van 1992. De award werd uitgereikt in Suriname door Umberto Sriram en Robbie Parabeersing.
Shanti Venetiaan noemde het postuum toekennen van de award een verrassing en merkte op dat haar vader erkend moet worden voor zijn bijdrage aan de democratie. Oud-NDP-parlementariër Rashid Douki is het oneens met president Jennifer Simons. Die zegt dat eventuele straatacties niet uit het volk komen, maar vanuit andere richtingen. Hij stelt dat elke groep die bij straatactie opkomt, deel uitmaakt van het volk. Douki erkent dat er veranderingen nodig zijn in het beleid van de regering en verwacht dat er binnen 3 jaar zichtbare verbeteringen komen. Mensen proberen op straat te komen, maar laat mij even terugduiken in de geschiedenis. Sinds ik politiek verstand heb gekregen, laten we het zo stellen, kan ik me dat het in Belewan 10 jaar ging dit volk al op straat. Dus het is geen novum. Toen Pengel er was, ja, zijn ze op straat gegaan. Ik was nog een jongen van amper 10 jaar oud. Aaron kom, straat. Sulsetli kom, straat. Sankar kom, straat. Aaron kom, straat. Weidenbos kom, straat. Bouterse kom, straat. Santoki kom, straat. Jannie Simons is ook een mens, is ook een Surinaamse president. Het zou me verwonderen als dit volk niet op straat zou komen. Waar ik niet eens ben met de president is, wanneer ze zegt komt uit bepaalde hoeken. Die hoeken, dat is het volk ook. Alleen bedoelt ze, denk ik, dat het aangestoken wordt door bepaalde politieke partijen. Mijn mening is even anders. Wanneer mensen op straat komen, al van waar ze komen, is voor mij het volk. Is voor mij allemaal Surinamers. Wat er wel gebeurt, deze mensen die misschien een sociaal-maatschappelijk probleem hebben en zo uiting willen geven ervan om op straat te komen, dan zijn er altijd abangis. Hij maakt zich zorgen over de eventuele komst van oliedollars en hoe deze beheerd zullen worden, verwijzend naar problemen in Guyana en Venezuela. Douki wijst op de rol van politieke partijen bij straatacties en benadrukt het belang van vrije meningsuiting. Hij adviseert de president om zich te richten op basisbehoeften zoals voedsel en onderwijs, voordat ze grote projecten opstarten. PEP-parlementariër Ronnie Assabina vindt dat straatacties in Suriname niet negatief zijn. Hij zegt dat deze acties soms nodig zijn om de regering wakker te schudden over niet geverfde beloften. De regering moet concrete acties ondernemen op het gebied van wetgeving en het verbeteren van de levensomstandigheden van het volk. Assabina wijst erop dat de kloof tussen rijk en arm groter wordt, met dalende koopkracht en stijgende criminaliteit. Hij spreekt zijn dank uit naar het geduld van het volk, maar waarschuwt dat de regering goed moet begrijpen dat dit geduld niet oneindig is. Er is een onderzoek gestart naar de geldstromen, procedures en betrokken partijen binnen het ministerie van Binnenlandse Zaken, naar aanleiding van een CLAD-rapport. Het onderzoek richt zich op belangrijke geldstromen en de rol van leveranciers. De naleving van voorschriften wordt ook onderzocht, evenals eventuele benadeling van de staat. Tot nu toe zijn er sleutelfiguren gehoord en documentatie verzameld. Het onderzoek is nog niet afgerond, dus er kunnen geen verdere details worden gegeven. Er is bij het Nationaal Vervoersbedrijf, NVB, een actiedreiging omdat de maandelijkse vergoeding niet is uitbetaald. Er is een achterstand van 6 maanden. Directeur Virial Renfirm bevestigt het probleem en wijst op de begrotingsbehandeling van 2026. De bond geeft aan dat ze in actie zullen gaan. En de actie gaat over de achterstallige betalingen die de bus- en boothouders hebben. Derde en vierde kwartaal zijn nog niet betaald. En dit komt omdat de middelen nog niet vrijgemaakt zijn. De begroting van 2025 heeft niet alle kosten kunnen dragen.
En er is ook geen suppletoire begroting gekomen in 2025. De afspraken die zijn gemaakt in december met de bus- en boothouders is dat de betaling of dat er vanaf januari ingelopen zal worden. De betalingen ingelopen zal worden. Dus we wachten dan af tot eind januari dat de betalingen dan zullen beginnen voor achterstand derde kwartaal en vierde kwartaal. Dus dit is de informatie die ik heb over de betaling of de achterstanden van de bus- en boothouders bij NVB. De regering heeft de eerste Raad van Ministersvergadering voor 2026 gehouden. Er is gesproken over het inlopen van achterstallige betalingen op het ministerie van Volksgezondheid en Onderwijs, Wetenschap en Cultuur en Schoolvervoer. We hebben wat routinezaken. Ik denk dat er zaken zijn geweest van het ministerie van Volksgezondheid. Die moesten worden afgehandeld. Achterstallige betalingen en dergelijke. Daar moesten we overeenstemming over hebben. Ik denk dat er wat zaken waren met betrekking tot het ministerie van Onderwijs. Ook achterstallig. Met betrekking tot transport van leerkrachten naar het binnenland. Dat is wat ik zo uit het hoofd me terug voor de geest kan halen, hoor. Maar nogmaals, het zijn de standaard dingen die elke week aan de orde zijn. En verder hebben we gesproken over de afgelopen 5,5 maand van deze regering. Intussen bijna 6 maanden straks. En hoe wij verder gaan in de zin van waar zijn de verbeterpunten, hoe ziet men dat? Ik moet zeggen dat men zeer tevreden is over hoe we te werk zijn gegaan de afgelopen periode. De mensen voelen zich content met de manier hoe de RVM, de Raad van Ministers, in ieder geval tot op dit moment wordt geleid. En ik heb aangekondigd dat in de komende periode we toch wel meerdere topics zullen behandelen die van algemene belang zijn, dus betrekking hebben op beleid. En daarvoor kan ik bijvoorbeeld aanhalen dat als we gaan praten over energie, dat het toch wel noodzakelijk is dat we het niet alleen laten voor de minister van NH, maar dat we praten in breder verband, in RVM-verband en in sommige gevallen zelfs in de regeringsverband, wanneer het gaat om bepaalde beleidsrichtlijnen. Dus dat zijn de afspraken die we gisteren gemaakt hebben. En dan zijn we vanaf volgende week weer op het normale schema. Complexe vraagstukken zoals energie zullen in breder verband behandeld worden. Het Korps Politie Suriname, KPS, heeft overleg gehad met CASAS en de luchtvaartsector over drone-inzet. Afspraken zijn gemaakt over veilig opereren en communicatie met de verkeerstoren, de opstelling van een Memorandum of Understanding, MOU, en de voorbereiding van een Service Level Agreement, SLA, tussen de luchtvaartautoriteiten en KPS. De rechtercommissaris in Suriname heeft de detentie van advocaat Derek Feira goedgekeurd, waardoor hij nog 30 dagen in de gevangenis blijft. Het is onduidelijk of zijn advocaten in beroep gaan. Feira werd vorige week aangehouden voor het trekken van een vuurwapen. Een reconstructie van het incident vond plaats bij het politiebureau. De aanhouding van Nicolás Maduro door Amerikaanse eenheden roept wereldwijd veel ophef op en in Suriname raakt dit een gevoelige politieke kwestie. Maduro was een bondgenoot van de Nationale Democratische Partij, NDP, van Bouterse. Washington beschuldigt hem van zware misdaden zoals narcoterrorisme en cocaïnehandel, wat de vraag oproept over de politieke relatie met Venezuela. Op sociale media delen Venezolanen die zich niet identificeren met Trump dat de gebeurtenissen voelen als het begin van het einde van een schrikbewind. Maduro wordt gezien als een criminele dictator die mensenrechten heeft geschonden. Voor Suriname is het pijnlijk dat Maduro in het verleden als een vriend werd ontvangen en niet als een paria. De vraag is nu of de NDP afstand neemt van Maduro's erfenis of zwijgt. Met de focus op Maduro's misdaden staan zowel Venezuela als de politieke geschiedenis van de NDP onder druk. De keuze van de partij kan belangrijke gevolgen hebben voor hun politieke toekomst. Suriname American Industries Limited.
Sale NV heeft Eifel Alberg benoemd tot nieuwe directeur. Alberg ziet zijn aanstelling als een nieuwe kans voor het bedrijf, dat door velen als failliet werd gezien. Hij wil de visverwerking opnieuw opstarten door lokaal te verwerken, te verkopen en te exporteren. Ook wil hij de visverkoop in Suriname beter organiseren en zorgen voor voedselveiligheid. Het is een moment om trots op te zijn. En zeker als ik mijn bijdrage kan leveren om ontwikkeling te brengen aan een bedrijf waar men eigenlijk geen hoop meer in had. En toch wel hoop laten geven aan dit bedrijf en aan de werknemers van dit bedrijf. Om het weer tot een succesvol bedrijf te maken. Het is een uitdaging en deze uitdaging ben ik aangegaan. Ik ben een beetje voorzichtig. Ik moet even doorkijken binnen het bedrijf om de mogelijkheden te bekijken. Maar het doel is eigenlijk wel om weer dat gedeelte naar het bedrijf te halen. En we moeten ook gaan kijken naar hoe het is georganiseerd. Samen met de VKI, samen met Cevias ook erbij, samen met andere bedrijven, om die visverkoop te organiseren in Suriname. Het is een à-la-dol ding, zonder regels, iedereen heeft een stand en verkoopt vis, maar laten we het gaan ordenen. En Sale is eigenlijk het bedrijf gecertificeerd. En hier ga je goede vis vinden. Dus indien je vis nodig hebt in de toekomst, we gaan dat ding even op rail brengen. Dan mag je hier komen voor je vis. We gaan proberen met het ministerie om beleid aan te passen. Om ook te kijken naar de visverkopers die langs de straat verkopen. Dat is onhygiënisch. We maken er dagelijks ook gebruik van. Maar we moeten ook wel kijken naar de voorwaarden. Daarom wil ik wel gaan zitten met de VKI en het Viskeringsinstituut. Om te kijken hoe we dit probleem kunnen oplossen en hoe we het kunnen ordenen. Omdat je iedereen een broodje gunt, maar het moet geordend aan toe gaan. Dat is het pakje aan van het ministerie. Maar wij gaan wel bijdragen omdat wij een gecertificeerd bedrijf zijn. En wij ervoor moeten zorgen dat we toch wel goede productie geven aan de mensen. En wij willen ook dat onze burgers goed vis eten, gezond vis eten, minder bacteriën en dat we toch wel goed ervan afkomen. Dus de doelstellingen zijn er. Ik ga binnenkort ook zitten met de directie van de Sale om te kijken naar de mogelijkheden en ook nog externe factoren naar de mogelijkheden om te kijken internationaal wat we kunnen doen, lokaal wat we kunnen doen en de verwerking weer op te starten hier zo. Omdat het een probleem was. Men heeft het bedrijf eigenlijk in een dal laten gaan, bewust. En we moeten ervoor zorgen dat we het bedrijf weer eruit halen. Het is een uitdaging en die uitdaging gaan we zeker aan en we gaan ervoor zorgen dat het goed komt. Als ik het mag uitstippelen in 2 jaren tijd, wil ik toch wel binnen die 2 jaren, of na die 2 jaren, laat me het exact zeggen, na die 2 jaren, wil ik wel gaan exporteren. Dus de eerste stap is lokale markt. Nadat gaan we dan exporteren naar het buitenland. En dat de Sale zelf gaat exporteren. Want dat is ook, wij verwerken ook voor andere bedrijven hier zo. En dat gedeelte moet ik ook gaan bekijken. Dus de Sale gaat nu zelf moeten exporteren. We gaan niet verwerken voor concurrenten en uiteindelijk dat zij het exporteren en zij die grote hap krijgen. We gaan het zelf moeten doen. En als de Sale dat zelf kan doen, dan hebben we onze doel bereikt. De Sale was altijd ready. Men heeft de Sale eigenlijk onderdrukt om andere doeleinden. En dat gedeelte gaan we bekijken en gaan we bestuderen hoe we het kunnen doen. We gaan niemand tekortschieten, ook geen concurrenten tekortschieten die op het terrein zitten. Er is een visverwerkingsbedrijf, begrijp me. En je hebt ook nog visverwerkingsbedrijven op het terrein. En ik zeg het nu, ik heb nog niet met ze gesproken hoor, maar ik zeg het hier, het is een beetje on-kan, toch? Als je nog vis verwerkt, jij verwerkt en je hebt nog concurrenten op je terrein. Je mag een samenwerking aangaan. Je mag een samenwerking aangaan als ze bijvoorbeeld bepaalde faciliteiten niet hebben en je faciliteert ze dan. Maar dan moet het bedrag wel rendabel zijn, zodat de Sale wel profijt van kan hebben en die groei kan hebben. En de Sale zelf moet proberen op te kopen en ook te verwerken. Maar als je dat niet hebt, dan zitten we toch wel te kijken naar elkaar en te wachten op een fee van die verwerkers.
Dus dat moet bekeken worden. Het is niet moeilijk. Ik zeg het al, ik heb morgen overleg met de directie. En we gaan breedvoerig kijken hoe het was, hoe het nu is en wat het zal worden in de toekomst. En voorstellen op tafel gooien. En dan rapporteren aan de RVC en dan verder gaan. Alberg streeft naar samenwerking met verschillende instanties om gezonde vis te garanderen. Voor de komende jaren heeft hij als doel om de lokale markt te bedienen en de export zelfstandig weer op te bouwen. Iedereen is uitgenodigd om betrokken te zijn bij Seels groei. De aanstelling vond plaats in aanwezigheid van onder andere districtscommissaris Glenda Kranenburg, vertegenwoordigers van diverse staatsbedrijven en leden van de Raad van Commissarissen onder leiding van president-commissaris Gordon Tau Nhi-Chau. De regering Simons Rusland misbruikt opnieuw haar macht door Ifuel Alberg tot directeur van Suriname American Industries Limited, SAIL-NV, te benoemen. Deze beslissing toont aan dat partijtrouw belangrijker is dan professionaliteit. Alberg heeft geen significante politieke steun en zijn ervaring voor deze functie is onduidelijk. Er is geen transparante selectieprocedure en belangrijke vragen over zijn competenties blijven onbeantwoord. De belofte van systeemverandering Wokenki-A-systeem blijkt slechts een marketingtruc. Hierdoor blijven staatsbedrijven als SAIL trouw aan de oude praktijken van partijgenoten en verliezen ze de noodzakelijke deskundigheid. Naveen Keerpal is de nieuwe president-commissaris van de Centrale voor Vissershavens in Suriname, Cefihas NV, en wil het bedrijf verbeteren. In een interview met de media sprak hij over de taken van de Raad van Commissarissen, RVC, en de toekomstvisie voor Cefihas NV. De RVC, benoemd op 29 december 2025 voor 3 jaar, zal de directie controleren en adviseren. Keerpal benadrukt dat samenwerking met de directie en de overheid essentieel is voor innovatie en groei. Cefihas NV, dat al sinds 1987 bestaat, speelt een belangrijke rol in de visserijsector, maar is relatief onbekend. Ik ben aangesteld als president-commissaris van Cefihas te rekenen van 29 december 2025. Het is een algemene regel vanuit de RVC naar de directie toe van de Cefihas als controlerende, adviserende en eventueel ook kan zeggen ook meehelpende aan het beleidsplan. Maar eigenlijk is dat de taak van de directie. Maar we kunnen ook ons mening geven. Het hoeft niet zo te zijn dat de directeur er mee eens gaat, maar indien er een gebreke is aan beleid, kunnen we ook adviserende rol erin spelen. Dus het is heel belangrijk ook mee te helpen als bijvoorbeeld Cefihas in de rode cijfers liggen, een adviserende rol te geven om het bedrijf ook een beetje te laten opkrikken. Cefihas is eigenlijk sedert 1987 opgericht. Heel weinig bekende bij de samenleving erover. En om het eigenlijk heel duidelijk een goede overzicht te laten brengen bij het volk, is eigenlijk dat men ook gebruik maakt van de gelegenheden vanuit, laat ik zeggen, rondleidingen van scholen, bij de beurs participeren en de promo te laten brengen wat Cefihas inhoudt. En dat moet eigenlijk iedereen kent SAIL, maar Cefihas heel weinig. Terwijl Cefihas een van de oudste bekende bedrijven binnen Suriname is. Cefihas is, als je aan Cefihas denkt, is het boten. Faciliterend voor hun toe naar de boten die naar Suriname komen. In de meeste gevallen gaat het over de Venezolaanse boten, de trawlers en nu momenteel al bijna 20 jaar gaat het over de tunavangstboten die hier naar Suriname komen aanmeren. En wij faciliteren vanuit Cefihas naar hun toe als faciliterende mogelijkheden als aanlandingsbaan, distributie van ijs, brandstof en gedeeltelijk ruimte als locatie voor verwerking. Het is een uitdagende functie voor mij,
als president-commissaris. En ik zeg niet dat ik het beter ga kunnen doen, wij moeten het samen beter gaan doen. Zoals van de raad en de directie. En in deze moet de overheid ook ons het begrip tonen in de zin van om mee te kunnen werken aan innovatie. Dus indien wij een project of iets hebben om in te dienen bij de aandeelhouder, in deze de minister, van dat we een uitbreiding willen hebben, laat ik zeggen, van de steger, aanlandingsbaan of meer boten willen accommoderen, dan moet de overheid hierin ook mee kunnen spelen. Want in de afgelopen jaren heeft het altijd zo blijven staan van dat er projecten zijn ingediend, maar tot daar is het gebleven. Dus in de realiteit moet het werk bewerkstelligd kunnen worden. En dan kunnen we zien dat CVS van iets heel beter kan worden. Heel veel omtrent de visserijafdeling, laat ik zo aangeven, want we hebben te maken met het visserijgedeelte. En door groeimogelijkheden binnen het bedrijf heb je ook qua prestatie. En we hebben ook hier heel veel faciliteiten ten aanzien van visvaartuigen. Dat is niet alleen bij faciliteren van ijs, brandstof en dergelijke, ook reparatie hebben we. Dus we kunnen ook jongeren in de toekomst opleiden om hier te komen en te kijken van kijk, er zijn mogelijkheden hier om boten te kunnen repareren. Weet je, zo wordt een boot gemaakt. Dit is het, zo ziet een boot eruit. Want we hebben een schepenwerf, heel prachtig. En vele mensen weten niet erover. Dit ding moet naar buiten komen. Je ziet van dat Suriname dit ook kan. Het was een werkarm van de LVV, het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. En de minister, de aangewezen aandeelhouder vanuit de staat, is eigenlijk de verantwoordelijke. Wij verantwoorden bij hem als controlerende en de directeur als uitvoerende. En CVS staat bekend bij LVV. We zijn per resolutie, dus laten we zeggen beschikking, aangesteld voor 3 jaar. Indien wij ons werk naar behoren doen en men ziet de prestatie van het werk wordt gedaan, dan kan het verlengd worden en dan zien we eruit van dat we ons werk goed hebben gedaan, dan kan het door verlengd worden of stilzwijgend verlengd worden, laat ik zo aangeven. CVS, graag mensen dat jullie een dagje tijd maken, langskomen, kijken wat CVS inhoudt. CVS is niet alleen wat men visgelegenheden voor vissershaven en laten we zeggen verwerking. CVS is heel mooi. Als u binnenkomt, ziet u zelf van wat Suriname in de jaren 80 heeft kunnen bewerkstelligen. En tot heden draaiende is, zelfvoorzienend is. En met behulp van een goed bestuur, goede regering, kunnen we CVS helemaal op de top kunnen brengen. Met behulp van onze natie. De directeur van Defensie, Jayant Bidesi, is ontslagen door minister Uraykit Ramsaran. Dit besluit komt onverwacht en maakt deel uit van recente veranderingen in de overheid. Bidesi speelde een belangrijke rol in het defensieapparaat. Over de precieze aanleiding voor zijn ontslag en wie hem zal opvolgen, is vooralsnog geen officiële informatie vrijgegeven. De vaste parlementaire commissie voor Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking ondersteunt de beslissing van de regering om geen apart standpunt in te nemen over Venezuela. Minister Melvin Bouva benadrukt dat Suriname het gezamenlijke CARICOM-standpunt steunt en nationale belangen moet bewaken. De commissie heeft kennis genomen van de oproep van de interim-president van Venezuela, Delcy Rodriguez, aan de internationale gemeenschap. Er zijn slechts 3 geregistreerde Surinamers in Venezuela en minister Bouva verzekert dat ze veilig zijn. De commissie en de minister blijven de situatie in Venezuela regelmatig bespreken. President Jennifer Simons zegt dat de benoemingen van een nieuwe bevelhebber bij het Nationaal Leger en een korpschef bij het Korps Politie Suriname binnenkort zullen plaatsvinden.
Sinds oktober 2022 leidt brigadegeneraal Werner Kiu Asen het Nationaal Leger en sinds medio augustus 2025 is Melvin Pinas de waarnemend korpschef van het Korps Politie Suriname KPS. Minister Harish Monorat vindt dat er geen probleem is met Pinas als waarnemend korpschef.